Hallo, hallo, hier Mission Control. Prepare for landing. Als 5-jarig jongetje zag ik een tekenfilm en dacht, in die wereld wil ik wonen. Maar ik had hierbij het kasteel, het gerestaureerde kasteel van Kessel afgesproken met Jippe. Hey Jippe! Jippe, waar ben je? Ja, hey, wat Tuntje, wat is er aan de hand? Vertel de mensenlever gaat over die historie van PJP Filmstudios. Jazeker, op de eerste dag van Limburgse TV 1 januari 1997 startte ook de kinderkroon. En na 15 jaar is het er nog steeds. Maar je doet bij PJP Filmstudios toch veel meer als alleen maar de kinderkroon? Ja, vanuit het niets een idee ontwikkelen tot een compleet tv-programma. Commercials, de productie van tekenfilms, dvd's en creatieve bedrijfsreportages. Ze hebben zelfs een tekenfilm van mij gemaakt. Ja, hey, wacht eens even. We doen natuurlijk veel meer dan alleen maar kinder- en jeugdprogramma's. We maken ook commercials, dus tijd voor een commercial break. Het gezelligste festival van Nederland. Bospop in Weert. In het weekend van 8, 9 en 10 juli. Met onder andere... Door eigenwijs te zijn en zelfstandig te blijven, brouwt Lindeboom nog altijd bieren met karakter en een eigen smaak. Bieren die gewaardeerd worden door de echte liefhebber. Dit is het bier zoals we het hier willen drinken. Nou, dat waren de commercials. Maar hoe gaat dat nou eigenlijk precies in zijn werk, zo'n productieproces? Daar gaan we nu naar kijken. Het begint allemaal met een vraag of een idee. En het is aan ons om daar een creatieve invulling aan te geven. Die invulling begint bij het voeren van een redactie, het schrijven van een script en het maken van een goede planning. Aan de hand van een script worden opnames gemaakt. Voor een goed item of een mooie promotiefilm heb je strakke en dynamische opnames nodig. Maar met strakke en dynamische opnames heb je nog geen film of item. Daarvoor moet eerst gemonteerd worden, want daar ontstaat het verhaal. Tijdens de montage knip en plak ik alles aan elkaar. Ik doe kleurcorrecties en ik bewerk de audio. Net zolang tot er een mooie afgewerkte productie ontstaat. Ze hebben zelfs een tekenfilm van mij gemaakt. En dit is mijn werk. Ik breng Jippe tot leven door hem te laten praten en te bewegen. Daarnaast maak ik ook logo-animaties, leaders en ander grafisch werk. Kijk zelf maar even. Nou, inderdaad een mooie animatie, maar daarmee is de productie nog niet klaar. Het geheel moet natuurlijk op tape, op dvd of op internet gezet worden. Want dan pas bereik je echt je doelgroep. Hier is Jeppe weer met het kinderkroonnieuws. In de gemeente Peel en Maas won Sjaan de Haan het vorig jaar de kindercultuurprijs. Het KVL dat was dit jaar bij Cupke in Heldendorp. En wat Sint-Lambertus niet klaar kreeg, lukt de basisschool de Liaan uit Heldendorp wel in Stockholm. Ze wonnen het kinderoorles. Vanuit Kessel, hartje Europa, ervaren wij dagelijks dat Limburg ontzettend veel te bieden heeft. En werkelijk barst van het talent. Als ambitieus familiebedrijf hopen we dat we nog lang door kunnen gaan en dat we veel mooie producties kunnen maken met een fantastisch productieteam. Zoals mijn ondernemende opa ooit zei, er zijn twee soorten mensen. Mensen die zeggen dat ze iets doen en mensen die doen wat ze zeggen. Wij hopen bij die laatste groep te horen. See you! Ik ga terug naar de 7e hemel.